Als dichter zwem je in een rivier. En als je gaat optreden, heb je het gevoel dat je uit die rivier geslingerd bent. En ik ben als het ware een vis en ik spartel op het droge. Maar ik probeer u toch mee te nemen. En daarom begin ik met een wat makkelijk gedicht. We hebben de zomer gehad. Tijd voor de herfst. Tijd van de dahlia's. Daar gaan we. Een zondagmiddag die zich praten laat. Wij gaven de dingen een naam. Een gele bloem werd een dahlia. In een boerenhof. Waar de zondag nog ontvangen wordt. In het geharkte grind van zaterdag. Wat ouderen onder ons kunnen zich misschien iets bij voorstellen. Dit komt uit mijn laatste bundel. Uitgegeven bij Vrijdag. Wie hier binnentreedt. Zorgvuldig heet het gedicht. Ik ben grootgebracht in de veronderstelling dat ik behoed zou worden voor nare dingen. De dood was slechts de inwerking van tijd op onvolmaakt vlees. Ik heb geen haast. Ik ga zelfs langzaam praten. En ik gaf de man een naam. Omdat hij naar me kijkt en naakt in de woestijn staat. Het heeft iets heiligs. Zonder dat ik de woorden durf te zeggen, ik ben blij dat je gekomen bent. Maar ze verlaten mijn mond. Ik ben blij dat je gekomen bent. Ik ben blij dat jullie gekomen zijn. Dit ben ik. Behalve mijn kleine borsten is de wereld breed. En de man staat onder stroom. Hij slaat me in het gezicht. Drift van zijn bestaan met het drift van mijn bestaan. Voor hoeveel ben je omgekocht om hier te komen? Om met mij te slapen als leenman van beschaving. De wereld is een voorstelling. Dat zegt Schopenhauer, dat zegt Kant. En in die voorstelling gebeurt van alles. Manipuleer ik het zoals ik het wil. Maar wie zegt dat ik het manipuleer? Misschien gebeurt het wel echt. Ik draag nu een gedicht voor. Dat is een lievelingsgedicht van Piet Gerbrandy. Die me ook geholpen heeft met mijn laatste bundel. Ik zag een jonge gans. Met verstand van denken. Een ziener. Hij sprak over poëzie. Wel overwogen taalgebruik. En dan opeens dacht hij weer aan de voortplanting en aan de liefde. Het schorre oergeluid van wereld, van vuur en van wind. De ganzerik raakte aan mij gehecht en ging iets dichter bij me staan. Hij schreef ruw iets op een briefje. Levend of dood, ik zal je nooit vergeten. Dat is echt gebeurd. Willem Wilmink is jullie vast bekend. Een nederig man, een nederige taal. En ik voelde me op een bepaalde manier met hem verwant. En ik heb een gedicht voor hem geschreven. Toen was hij al dood. Wissewasjes heet het, voor Willem Wilmink. Alles is meteen zoveel. Als je betrouwbaar wilt zijn. En voorspelbaar voor je kinderen. Alles is meteen zoveel. Voor de flessen naast de glasbak. In hun lusteloze meervoudigheid. Alles is meteen zoveel als je naakt geboren iemand worden moet in het leven. Als je als daad van onverzettelijkheid ieder vers twee keer moet lezen. Hetzelfde vers altijd twee keer lezen. Zeker in de poëzie. Dit gedicht... Ieder jaar is er een Turingenwedstrijd en dit gedicht is in de top 10 gekomen en dat heet Weekdier. Stel je voor de zee, een weekdier, je loopt langs het strand. Het weekdier. Hij herkende mij aan mijn overhellende schouders.
aan de krimp in mijn vertrouwen en dat ik zelden mensen in mijn armen neem, maar wel ontroering zoek in het zand dat zich bij de zee voegt, bij de wind die het water recht trekt, in een waakzaam weekdier dat met een karig aantal zenuwcellen naar patronen zoekt, autonoom zijn werk doet, bij ongemak zelfs zijn ongemakkelijke armen afknijpt voor een blauwe schaduw in een poel. Hij begrijpt hoe het is om een eenmalige gebeurtenis te zijn, maar wel alles te bewolken wat je denkt te begrijpen.